belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op zondag 30 oktober organiseert Garden Group Fatum de My Garden Group Walk and Run 10K. De start is bij Garden Group Fatum en eindigt bij Parasasa Beach. Loop je dit jaar weer met ons mee? Registreer dan nu via mygardengroup.com en kom op 26, 27 of 28 oktober tussen 5 en 8 uur langs bij Garden Group Fatum om je t-shirt te kopen. Zorg dat je er snel bij bent, want op is op. Wij van Garden Group Fatum zijn blij om je weer te zien. Nederland wil met Venezuela praten over een geleidelijke en gefaseerde opening van de grens met Venezuela. Die werd in februari 2019 door president Nicolás Maduro gesloten. Nu heeft de minister van Buitenlandse Zaken van Nederland, Wopke Hoekstra, laten weten dat er kan worden gesproken over een opening. Maar, zo benadrukt hij, dit kan niet worden gezien als erkenning van het bewind van Maduro. Er is aandacht voor de situatie van 3 Curaçaoënaars die al bijna een jaar vastzitten in Venezuela. Zij waren daar naartoe te gaan om mensen te recruteren voor een baan in Israël. De 3 zitten al ruim 10 maanden vast en deze week is er voor het eerst vanuit de Nederlandse ambassade in Caracas contact met 1 van de 3 geweest. Minister-president Gilmar Pik-Pisas liet gisteren weten dat hij hoopt dat er snel met alle 3 contact kan worden gelegd en dat er dan kan worden gekeken wat er gedaan kan worden voor de 3. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrãozita. Se você transita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. De Curaçaose Huisartsenvereniging, CHV, heeft een brief gestuurd aan minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga. Ze willen snel een reactie van de minister op het plan om te komen tot een huisartsenpost. Als dat niet binnen 3 weken gebeurt, gaan de artsen stapsgewijs staken. Dat betekent staken in korte periodes, maar die periodes kunnen steeds langer worden. De artsen vinden dat de minister hen niet serieus neemt in het beleid om tot een huisartsenpost op Curaçao te komen. Minister van Economische Ontwikkeling Rui Sandro Seintje heeft laten weten dat als Curaçao niet voldoende lokale mensen kan leveren voor het toerisme, we dan maar mensen uit het buitenland moeten halen. Volgens Seintje moet er echter alles aan worden gedaan om te zorgen dat zoveel mogelijk functies in het toerisme kunnen worden ingevuld door lokale mensen. Daarvoor moet meer werk worden gemaakt van bijscholing. Het 3e kwartaal van dit jaar is positief voor de Curaçaose hotelsector, maar volgens Hans Slier, voorzitter van de Chata, zijn er wel zorgen over de toekomst. Dat heeft onder meer te maken met de waarde van de dollar en de inflatie, maar ook de beslissing van de KLM om de komende maanden minder op Curaçao te vliegen, zorgt voor mogelijke problemen in de toerismesector. De Extra had deze week al aandacht voor een situatie op de Tahitiweg. Daar wordt een huis met regelmaat door de buurtbewoners bekogeld. Al 3 maanden lang worden stenen door de ruiten gegooid en er is onder meer een vrouw van 90 en een baby van 9 maanden gewond geraakt. Gisteren heeft de politie 5 mensen gearresteerd. Het gaat om personen in de leeftijd van 16 tot 40 jaar. Zij worden verdacht om regelmatig het huis te bekogelen. De politie heeft gisteren bij Flip op Bandabau een marihuana-plantage aangetroffen. De planten zijn meegenomen en ook werd een gestolen auto aangetroffen. In het kader daarvan werd een vrouw gearresteerd die zich hevig verzette tegen haar arrestatie, maar uiteindelijk toch meegenomen werd.
Belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.